gebeuren, terrasjes, mensen. Nou, straks. Hoi, welkom in Hotspot. Mijn naam is Amy. En ik ben Siete. En wij volgen vandaag de creatieve studenten langs culturele plekken in Amersfoort, want ook deze stad zit bomvol toffe locaties die het waard zijn om te bezoeken. We zijn dus eigenlijk niet in Utrecht vandaag, maar we volgen wel twee hele leuke studenten. Ik ga namelijk op pad met Marlou. Zij is een creatief schrijfster en poëet. En jij? Ik ga op pad met Mila. Zij is student hier aan de Hogeschool Utrecht en danseres. Ah, leuk. Ik ben heel benieuwd. Ik ook. Veel plezier. Heel veel plezier. Hey Mila. Hey! Gaat-ie? Ja, goed met jou? Goed hoor. Leuk. Leuk je weer te zien. Ja, jou ook. Ja. Daar zijn we dan. Ja. Vertel, deze plek, wat is het? Dit is de Koppelpoort Ja? in Amersfoort. Het is echt het punt dat je begint. De Hogeschool van Utrecht zit hier echt dichtbij. En als je de stad in komt, kom je hier gewoon echt langs. Maar ik denk ook dat mensen vergeten om gewoon stil te staan hier. En te denken van hoe mooi het hier eigenlijk is. Ik bedoel, we zitten hier gewoon lekker bij het water. Kan je gewoon lekker chillen, weet je. Dus ik vind het echt een geweldige plek. Oh, ja. Ik heb eigenlijk wel hier iets persoonlijks mee als student van dramatherapie. We moesten hier een performance doen. De eerste performance van dit jaar heb ik op de Koppelpoort zelf gedaan. Oké. Dat echt heel cool was. Daar heb ik ook mijn passie ontdekt. Het dansen. Ja, Dus eigenlijk van wat ik van je hoor, dit is het begin van de stad. ja, Maar persoonlijk heeft het ook voor jou een begin van de opleiding. Wat betekent dit? ja. En hier ben je eigenlijk begonnen met Meer over mezelf leren kennen. meer over jezelf leren kennen. Ja, en ook stilstaan bij momenten zoals dit. Tof. Leuk. Hey. Hey, Marlou. Hi. Hallo. Gaat het goed? Zeker, met jou? Ja, gaat goed. Yes. En jij gaat ons vandaag alle hotspots laten zien van Amersfoort, Ja, toch? zeker. En ik zie hier de koffiebus staan. Wat is dit voor plek? Nou, jij kan net aanlopen. En het is een plek waar je kan aanlopen en hier gewoon kan aanschuiven. En daarmee bedoel ik kwam hier aan. Een keer, ik had heel veel haast. Ik dacht, ik moet naar huis. Ik moet nog allemaal dingen doen. En ik had heel veel zin in koffie. Dus ik kwam hier aan en ik vroeg, hebben jullie koffie to go? Toen werd tegen me gezegd, ja, eigenlijk doen we dat niet. Maar je kan wel hier plaatsnemen en een koffietje drinken. Dus dat had ik gedaan. En daar kwam een heel bijzonder gesprek uit met een vrouw waarmee ik eigenlijk nooit in contact zou komen. Dus dat is juist ook heel bijzonder doordat je op zo'n plek als de koffiebus mensen tegenkomt die je normaal nooit echt zou aanspreken, waardoor je een hele andere kijk krijgt. En ook even uit je drukke studentenleven kan. En hou je hier dan ook echt inspiratie voor je schrijfsels uit? Soms wel. Ik denk zeker als je kan hier gewoon zitten en niet, dat je niet per se iets hoeft. Gewoon zitten en kijken om je heen en meeluisteren met gesprekken. Hallo. Hey. Twee koffie, ik heb een havermelk en een cappuccino. Het ziet er heerlijk uit. En we hebben ook iets lekkers in de aanbieding. Yes. Lemon cheesecake. Gemaakt door Ellen. Door Ellen. Ja, de taarten zoals we benoemden, ze worden gemaakt door de mensen die in de buurt wonen. En jij had de lemon, hè? Ja. Ben ik heel benieuwd. Die was gemaakt door Ellen en die van mij is gemaakt door Jikke, volgens mij. Oh nee, door Trudy. Ik ben heel benieuwd. Proost! Nou, proost. Oké. Nee, ja. Nou, ik zie hier van alles gebeuren. Terrasjes, mensen. Ja, zeker. Waar staan we nu? Nou, we staan nu bij het hot, in ieder geval. En voor mijn volgende hotspot, het koetje, moeten we daar naartoe. Dus, Laten we gaan kijken. Hey. Dit is dus Café Koetje, jouw hotspot. Ja. Waarom heb je precies deze locatie gekozen als hotspot? de ruimte zelf vind ik al heel erg aansprekend en leuk. Voor studenten ook. En je hebt hier een vloer om lekker op te kunnen dansen. En ook lekker buiten kan je ook gewoon eventjes met elkaar praten. Als het hier te heet wordt bijvoorbeeld. Dan wordt het hier ook vaak te heet. Ja. Wordt hier veel gedanst? Ja, zeker. Ook door jou? Ja, zeker weten. En wat ik aan dit café super leuk vind is gewoon de inclusiviteit en de acceptatie dat hier in de sfeer hangt. Niemand beoordeelt iemand anders. Heb je dan hiervoor meegemaakt dat dat niet het geval was? Zeker weten helaas. Ik kom
uit Amstelveen. En Amstelveen is echt een buurtje dat je voorzichtig met je stijl bent. Maar ik was nooit echt zo iemand... Je viel een beetje buiten de boot. Ik was altijd een beetje het buitenbeentje als het ging om stijl. En dat merk ik hier in Amersfoort veel minder. Dat je gewoon je eigen stijl mag uiten en lekker daarmee mag experimenteren. En die acceptatie voelde ik voor de eerste keer in Koetje eigenlijk. Kom gewoon zoals je bent en voel je daarin vrij. Ja, toch? Ja, cool. Cool. Marlou, jij schrijft? Ja, ik schrijf al vanaf jongs af aan en ik schrijf over alledaagse dingen. En vooral een beetje in poëzievorm, ook wel spoken word. Ja. Ook wel eens opgetreden daarvoor. En we zijn nu bij de tweede hotspot gekomen. Het is eigenlijk niet de tweede, het zijn er meerdere. Door heel Amersfoort zijn allemaal teksten, gedichten door stadsdichters van Amersfoort. Dat vind ik heel inspirerend en ook heel leuk om te lezen, want het is altijd een cadeautje. Wat zou er staan en hoe zou het eruit zien? En wat betekent dit voor jou? Deze gedicht specifiek, ik denk omdat er staat: wat open jij voor mij als ik voor jou dicht. En door gedichten kan je in iemands binnenwereld kijken op een manier. En dat vind ik iets heel moois hebben. Mooi. Eigenlijk zeg je dus dat de hele stadsgedichtenroute dan eigenlijk de hotspot voor jou is? Ja, ik denk het wel. Want door heel Amersfoort heb je de gedichten, de teksten. Het voelt eigenlijk als een soort dialoog van de stad. En dat vind ik iets heel moois. En jij schrijft zelf ook, toch? Ja, ik schrijf wel eens. Heb je er een voorbeeld van? Ik denk het wel. Dan ben ik heel benieuwd. Als het spreken kon, vertelde het veel. Ze keken naar haar en dachten over de rust die lijkt te dwalen. Daar was een rivier waar zij aan zat. Wij volgden het pad. Het leek er rustig. Maar in de vluchtige dagen schijnt de zon verder dan normaal. Dan zie je het verhaal waar zij lang op zat te wachten. Mooi. Alright, dit is het dan. Zeker. De lieve vrouw. Ja. Je hebt hier films, dus, als ik het goed heb begrepen, maar je hebt ook theater. Ja, En jij hebt er wel te vertellen over theater. zeker weten. Zullen we daar naartoe? Ja, is goed. Laat maar zien. Dit is dus de theaterzaal van de lieve vrouw. En waarom vind je dat theater dan zo belangrijk? Ja, ik denk dat dit echt een plek is, niet alleen voor acteurs, maar ook voor het publiek. Om iets te ervaren dat ze niet thuis kunnen doen. Bijvoorbeeld, je kan thuis een film kijken, maar theater kan je niet opnieuw kijken. Het gebeurt echt in het moment. Ja, in het Je moet echt. het nu laten zien en wat er dan gebeurt, maar het is ook elke keer anders. Theater. Waarom moeten ze dan hier komen? Waarom de lieve vrouw? Ik denk dat dit een warme sfeer met zich meebrengt. En ook omdat de zaal niet te groot is, kan je gewoon interactie met het publiek nog hebben. Het is bijna echt alsof je het publiek kan aanraken hier. Ja, letterlijk hier vooraan. Ja. Dus daar kan je echt heel veel mee doen in het spel ook. Dus wees niet bang om iets nieuws te ontdekken, zeker niet als student, want je komt misschien in een nieuwe stad. Ja. En dan kan je gewoon dus zoveel meer te ontdekken dan alleen de kroegen of er zijn ook plekken zoals dit. Ja. Je had het over wees niet bang. Ik ben nu wel heel erg benieuwd. Kan je wat laten zien? Zeker weten. Oké, geef maar je tas. I know that you're waiting for me like a dog, but have some patience for the part of me that's lost. There's been 100 times when I don't recognize any of you that love me.
waar zitten we dan? Ja, we zitten in Maals. Ja, wat is het? Maals is een café waar ze live muziek hebben. En op maandagavond is er altijd een open podium. De sfeer hier is heel gezellig. Ik weet nog een keer, ik was hier met wat vrienden van mijn studie. En we waren hier gewoon een biertje aan het doen. En toen was er dus een open podium, dus er waren mensen aan het spelen. Het roleerde heel veel. En op een gegeven moment kwam volgens mij de eigenaar naar onze tafel en die vroeg, wil een van jullie wat doen? En toen zeiden mijn vrienden van, oh ja, jij kan, je schrijft toch, dus misschien kun jij dat doen. En nou ja, na heel veel spanning en zenuwen dacht ik, oké, ik ga het proberen. En dat was de eerste keer mijn ervaring dat ik op het podium iets heb voorgedragen. En zo is eigenlijk de liefde voor poëzie ontstaan. Ja, het liefde voor het voordragen. En daarna liep het verder. En waarom is het dé hotspot voor studenten? Ik denk dat dit de hotspot voor studenten is, omdat je hier makkelijk ook in gesprek komt met elkaar en tegelijkertijd kan genieten van live muziek. En wat staat vanavond op het programma? Vanavond is er een open podium, dus mensen kunnen hier spelen. Zullen we er dan maar op proosten en kijken? Yes, proost. Wonder this time when she